Welkom in mijn keuken. Ik ga kabeljauw in tomatensaus maken. Kabeljauw gestoofd in de oven met wat kruiden erbij. En friet van Zeeuws-Vlaamse aardappel en zelfgemaakte mayonaise. Kabeljauw, rode paprika uit de streek, witte ui, basilicum en salie, wat knoflook, huisgemaakte tomatensaus, frieten. En ik ga mayonaise maken met een ei, beetje mosterd, citroensap voor op smaak te brengen. Dan ga ik eerst om te beginnen de ui snipperen. Er is trouwens een ui hier bij de achterboer vandaan. En dit is de witte ui, want dat past beter bij de vis. Van origine ben ik grafisch vormgever. Dat is de hele tijd goed gegaan. Op een gegeven moment kwamen steeds meer mensen op internet. Kon je alles gratis of bijna gratis krijgen. Visitekaartjes, 100 stuks voor €5. Daar kan je niet tegen opwerken. En toen ik samen met mijn vrouw Linneke bedacht om een merk te bedenken. Waar de mensen dus alles zien waar qua communicatie en vormgeving samenkomt. En toen hebben we de link gelegd met koken. Ik vind koken leuk. Sauzen maken vind ik leuk. En zo zijn we dan bij mijn bedrijf uitgekomen. En waarvoor het bedoeld was in 2013 reclame voor mijn grafische vormgeving, dat is hopeloos mislukt. En sinds die tijd ben ik wel voltijds sauzen maken. En dat is heel erg gelukt, want mensen vinden het lekker en ik kan daar een boterham mee verdienen. Dus mij hoor je niet klagen. Kijk, en als je nou professioneel kookt, dan moet je eigenlijk hier een apart lepeltje voor hebben. Maar dit is huis, tuin en keuken koken, dus dan mag dat gewoon met hetzelfde gereedschap. Ik ga voor Linneke koken, omdat ze echt al vanaf 1992 echt mijn steun en toeverlaat is. 29 jaar, dat is lang hè? We kijken elkaar wel eens verbaasd aan van, dat dat eigenlijk iets voor oude mensen is. Maar dan zijn we intussen tijd ook wel wat ouder geworden natuurlijk. Maar het is al heel lang, ja. Hij is attent, hij is lief. Soms een beetje een bullebak. Dan kan hij iets op een hele Norse manier zeggen. Maar intussen weet ik natuurlijk al wel een beetje hoe het dan eigenlijk bedoeld is. En ik denk dat we elkaar ook heel veel aanvullen. Hij op zijn soms wat lompe manier wat dingen zeggen. Ik die dan weer te veel sust en uiteindelijk kom je natuurlijk in het midden uit. Nou, dit kan eventjes blijven pruttelen. En dan ga ik nu de kabeljauw kruiden. Nou, de kabeljauw, als die ontdooid is, is hij nat, maar ik heb hem natuurlijk al gedept. En dit is een kabeljauwhaas. Tegenwoordig heeft elk dier een haas, maar een vis heeft geen haas. Dit is gewoon kabeljauwfilet. Alleen het schijnt blijkbaar heel hip te zijn om dat dan een haas te noemen. Wij woonden in Rotterdam in een woonwijk die niet als zo goed bekend stond. Althans, dat vonden de beleidsbepalers. Tegenwoordig heet dat dan een achterstandswijk, maar het was echt een hele leuke wijk om te wonen. Destijds was het al in Rotterdam dat je voor 2 kamertjes 400.000 gulden voor een stapel stenen moest betalen. En toen ben ik via internet een beetje rond gaan kijken en toen kwamen we in Zeeuws-Vlaanderen uit. En toen kwam Linneke op een avond thuis. Ik zeg, moet je nou eens kijken wat voor goedkoop huis ik heb gevonden. En dat was Grauw. Toen zei ze ten eerste, waar ligt dat? En toen keken ze naar de prijs. Toen zei ze van, er zal vast en zeker wat mis zijn met dat huis. En toen zijn we gaan kijken. En het enige wat er mis was, dat het helemaal roze kozijntjes waren. Maar voor de rest was er niks mis mee. Dus hebben we dat gekocht. Als ketchup maken ga ik nu gewoon vreemd. Ik ga mayonaise maken. En voor mayonaise heb je een beetje mosterd nodig. Een mespuntje. Dit is ietsje meer dan een mespuntje. Maar de rest ook wel op mijn boterham bruggen. Wat eidooien. En nu is de mayonaise klaar. We hadden het geluk dat wij een inburgeringscursus hebben gehad van de buren destijds. We hebben zelfs 1 keer carnaval gevierd. Nou, dat vond ik dus echt helemaal niks. Je hoeft je toch niet te verkleden om een straal bezopen midden in de nacht te staan. Ik had toch ook zonder zo'n ding. Het gaat toch echt nergens over. Maar daarnaast doen we ook dingen, zijn we al vrij vroeg. Vooral Linneke is daar sterk in, sociaal te zijn en vrijwilligerswerk te doen.
Tegenwoordig help ik mee hier met het festival Gauwrock neer te zetten. Dus het is uiteindelijk allemaal goed gekomen. Op vrijdag ga ik tomaten halen. Dan is het maandag, dinsdag, woensdag in de regel is het saus maken. Dan is het op vrijdag bestellingen wegbrengen. Op zaterdag in een normaal jaar ergens op een evenement staan. Op zondag de boekhouding en aan het eind van de middag lekker een biertje drinken. En dan begint het weer opnieuw. Ik ben wat expressief, ik kan lomp uit de hoek komen. En als het dan een beetje uit de hand loopt, dan weet Lineke het altijd weer recht te breien. Vorig jaar met de uitbraak van corona viel ik helemaal een periode terug naar €0 inkomsten. En daar hebben ze gezegd van, nou trek het niet aan, dat overleven we wel. Dit is dan één van de manieren om het een beetje goed te maken door een kabeljauw voor haar te gaan bereiden. En alsjeblieft. Dankjewel. En bij mij, dat was vroeger in ieder geval zo, het is tegenwoordig wat minder, is als het zwart is het zwart en is het wit en er zit niks tussen. En tegenwoordig is het ook af en toe wat grijs. En dat heb ik dan weer aan de invloed van Lineke te danken. Nou, proost. Proost. Nee, ik hou echt van Lineke. En anders kan je ook niet gewoon 29 jaar met elkaar lief en leed delen. Is het lekker? Ja, het is heerlijk. Leuk om te horen.